Let's see what you can do. Take it away. It was a teenage wedding and the old folks wished it Ja, well. zie de Webbel. Ik moet hem maar meteen zien. You could see that Pierre dat did truly love the Zie de Webbel. mademoiselle. Ja, hoi. Nu moet je eerst even voorstellen, ik ben even in Geertjes en ik ben hier toevallig een jongen in Lietse in de eindepoel. Zo. Dan gaan we toneel Janne en die mag voor Jan een beetje opvullen, want kijk daar duo melody. En ik die. En ja, van Jan had hier wel lekker werk en even om de Jan wat op te vullen en na die tijd nog even te spelen dat de mensen daar nog even naar die kennen. Ja. En dan is er een dongetje en zo. En Ja. ik wist niet toevallig weer meer van Jan van zo'n praatdeel. Je doet zo een keer naar het beeld. Praat maar naar Fries. Oh, ik mag even net naar het beeld zitten. Nee. Dus zeg iemand even. Ja, ik kon net zeggen. Du hast het werd al genomen, Geertje, en ik vind het een hartstikke mooi item, mag ik zeggen. Ja, Zeker in het beeld. en ik hoop dat dit een groot succes wordt voor de hele vrouw. Dat moet ik maar even zeggen. We zijn dus... Ze is maar in het Fries en dan is het tiergebest. En wie bij Melody. We zijn dus... Ja, ik kon het vertellen. Nou, zo. Hoort mooi. They bought a souped up chitney, was a cherry red 50.